Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, Nieuwnieuw.com Herenmode en 4-dag vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Na het verlies op Mandiet in Jong PSV op de hergang in Eindhoven zit er een gerenommeerde zinstander op het programma. Maar wel een thuiswedstrijd. De Graafschap komt naar het Cambuurstadion. En dus moeten we even zien naar die zinstander. Want dat is natuurlijk wel bijzonder, denken wij, voor Henk de Jong, die het echt werkzaam best had bij de Graafschap. Is dit nog wat bijzonders voor hem? Prachtige wedstrijd. De uitstekend team. Complimenten aan Jan Vreeman, voor hier een hele jonge ploeg. Ja, ik krijg net de na-competitie en nou mooi teruggroeien. Ja, dat is gewoon een prachtige ploeg. Maar daar kunnen wij prachtig heel goed zien voetballen. Dus ik denk dat het een hele mooie pot wordt. Wat er gebeurt, de matten nou zo stadion wel punten komen voor Cambuur. Want ja, die doelstelling die hing er nog altijd boven de loft. De play-offs moeten helle worden. Dan ben je punten nodig, Henk. Ja, we moeten winnen. We moeten winnen goed voetballen maken. We hebben gewoon een moeilijk seizoen. Dat wist ik al heel lang en dat weet iedereen wel. En we hebben hulp nodig. Dus we moeten de supporters, kijk als je NEC en de ploeg ons helpen. Dat hebben we nodig als ploeg en de jongens. Ja, en dan moeten we een keer resultaat halen. Dat is even belangrijk voor het gevoel van de boys. En van ons allen, ja, waar die ik bij. Iedereen, we willen graag winnen. Nou, we bezieken ons ding wat leger steen, wat heugen steen. Ja, wij maar toch ons eigen speelstofvolle mogelijk spelen. Dan ben we op ons best. Dan mag ik weer beter voetballen. En we kunnen kunnen we weer trainen. We gaan 6 weken net trainen. Ik ken het eigenlijk door de slimme voetballers. Maar de week hartstikke blij mee, want de beker weet ik. Maar we moeten weer trainen. Aan de gang. En dan zien we even naar de opstelling van Cambuur. Daarin valt het op dat Thomas Paul toch ondertussen uitgroeit tot de verste linker vleugelverdediger bij Cambuur. Op de bank plakt nemen mat. Sekou Silla zal hem vervangen. Henk de Jong luidt uit waarom hij daartoe kan. Nou, ik denk dat morgen in deze wedstrijd dat het wel goed uitpakt. Ik vond Thomas vind ik het goed aan. Maar ik vind Sekou ook goed op training en die is echt ook weer aan het groeien. Zeker met zijn capaciteit op een bepaalde ding. Dat hoef ik nog niet uit te lezen, want dat had de tegenstander niks met de meid zien. Maar ik denk dat het morgen goed uitpakken kan. Milan Smit is nog altijd de topscorer van Cambuur. Maar 16 doelpunten zit hij heeg op de topscorerslijst. Hij wier linksboeten, maar acteert de laatste wedstrijden als de man achter de spits steeds maar. Hij is dus verwurrend een middenvelder. Wat vindt hij van die positie? Ik denk dat ik een centrale rol, centraal in het veld, beter bij me past. Natuurlijk heb ik ook het aardig gedaan op links. Maar ik heb hier ook vaker gespeeld. Dus een beetje om de spits heen bewegen. En ook, ik ben nu ook veel voor de goal. Dus nee, dat bevalt me zeker. Ja. Je was linksbuiten, maar je bent niet een echte linksbuiten. Nee, klopt. Ik ben uiteindelijk gewoon nog steeds een echte spits. Ja, dat klopt. Ja. Dus nu speel ik een beetje om de spits heen. Kom ik ook iets vaker op de positie waar de spits misschien soms moet zijn dat je een afwisseling maakt. Dus nee, misschien past dit beter bij me. Ja, en die topscorer van Cambuur, Milan Smit, dit alweer 4 weken droeg. Dat is voor een spits zelfs net leuk. Hoe zit hij in die materie? Ja, dat klopt. Nee, ja, tuurlijk ben ik wel weer toe aan een goal. Dus ja, nee, het is niet dat het een grote ramp is of zo. Nou, het is niet een grote ramp, denk ik, maar je bent wel de topscorer van Cambuur. Dus ja, je leeft wel bij het maken van doelpunten, lijkt mij. Nee, dat zeker. Ik hou van doelpunten maken. Ja. En het liefst schiet ik elke week erin. En ja, je hebt gewoon fases in het seizoen dat het misschien even iets minder gaat. En dan moet je gewoon je kopje niet gek laten maken. En weten dat de goals vanzelf weer gaan vallen. Ja, nee, het is ook geen verwijt of zo, maar ik dacht van, doet het iets met je zelfvertrouwen of zo? Heeft het invloed? Nee, ik kan daar goed mee omgaan. En dit is de opstelling van Cambuur. Maar Sekou Silla dus voor Paul op de linkerkant in de verdediging. Balk is nou een schorsing bij waarom. Hij speelt het op rechts. De blessure van Michael Breij is van langdurige aard. Dus die zien we voorlopig net waarom in de opstelling. En dit is Henk de Jong. Die moet er mooi dealen. Een actieve Henk de Jong. Een voleindig coachende Henk de Jong.
Die de hele wedstrijd eigenlijk zien ploeg aan het aanmoedigen is. En het is nodig hek. En de Graafschap, ja, dat is een pittige chinstander. Die wil eigenlijk nog mooi doen om de bobbers te plakken op rechtstreekse promotie. Deze kopbal van Uldrikes komt bij Smit. En die komt al in de 5e minuut op een prachtige manier in kansrijke positie. Nou ja, hij dwingt het zelfs al. Zorgt dat Thijs Jansen, de keeper van de Graafschap, de 4 voor de goal zit. En Cambuur zet terug in de eerste helft. Ja, dat is heel goed. Een minuutje later een schot van Sekou Silla. Dit is waarom had hij in de basis stier. Meer druk naar voren, zei ik. Dit is Marco Tol. Lange bal. Nee, Balk. Balk die mat erachterom. En kan hij die bal krek binnenhouden. Dat doet hij heel goed. Maar in kwarte beweging krijgt hij uiteindelijk de bal bij Anello. En die rekt hem bepaald net echt lekker. En dus hoeft de keeper van de Graafschap hier net in actie te komen. Maar Cambuur liet hem goed zien in de eerste minuten, in het eerste kwartier van de eerste helft. Maar de Graafschap, ik zei het al, het is een goed elftal. Dit is Van Gilst, een razendsnelle linker onvaller. Die liet de bal hier liep wel eens wat knullig over de zijdlijnen gaan. En dat betekent dus de ingooi van Cambuur. De Graafschap weer in balbezit. We zitten in de 24e minuut. Er is eigenlijk nog net een kans west voor de Graafschap. Er is net een schot op een goal west voor de Graafschap. Er is eigenlijk niks aan de hand voor Cambuur. Dit is Leon Bergsma en die denkt Rossemoer de achterlijnen, dan ben ik hem kwijt. En dan komt er de eerste corner van Alexander Buutner voor de Graafschap. En wat gebeurt er? Ja, Xandro Schenk, de centrale verdediger, die gaat er het duel aan met de liefste man van het veld, Sekou Silla. En dan is het de vraag, waar had nou die bal als laatste onrekken? En het Sandro Schenk, ja, Silla bij het shirtje pakt, zodat hij net omheen komen kan. Het zijn vragen die het net echt heel goed beantwoorden kunnen. Het is een soort meerskippelijke inspanning van Schenk en Silla, waardoor die bal in de goal komt. Nog eens een keer, Sjen. Daar, ja. Schenk zei, hij is van mij. Hij had bij de scheidsrechter West en de scheidsrechter zei, nee, hij is van deze man. Sekou Silla. Dan is het dus een eigen doelpunt. En stiert Cambuur maar 1-0 achter. Daar komt de voorzet van de rechterkant. Ho, dat is Hens. Ja, duidelijk. Donny Warmerdam. Die had de gewoon omheen. Ja, daar kun je zien protesteren. Maar dat jouwt je helemaal niks. De ernstigste protesten komen van Jeffrey Fortes. Die broekt er, dit we zeggen, onparlementaire taal. Krijgt de gele kaart van scheidsrechter Richard Martens. En die wiekt natuurlijk net van zijn standpunt af. De voorzet is van Anello. En daar is het handje van Warmerdam. En daar is Milan Smit van zijn zoontje in het doelpunt. De all-of-the penalty die hij erin zit. Het is een fenomeen. Dit is hier wat neeskensachtige allure. Maar dan moet je heel hard weer dat je dat nog herinneren kennen. Dat bij een jongetje 24. Maar het is wel 1-1 op slag van rest. Docht Cambuur dus echt wat waarom. Het is in de Graafschap. Nog even zien naar die penalty. Want ze zijn wel heerlijk, hè. Boom. Clear. Keeper kiest meestal wel een hoek. En zij is het 1-1 bij het skoft. En had Cambuur eigenlijk te min kregen in die eerste helft. Maar goed, het is wat het is. Van Mullenmeer. Oeh, balverlies. Ja, dan kan trofvoetballen worden. Trof Fortes. Laat hem in de breedte. Kan hij daar oppikt worden. Komt er dan nog een schot los? Ja, dan nee. Ja, nee. Nee, voorlopig even net. Het is Colijn die de bal weer omluidt. Brengt de bal dan bij Fortes. Scoort Fortes. En via de reg van Bergsma komt hij op de binnenkant van de peel. Nou, dan bij de handen kan we dichtkniepen dat dit er net in gaat. De onval van de Graafschap is lang onderwijs. Dan komt hier Anello te let. Fortes die zit op de reg van Bergsma. Keeper is eigenlijk kansloos. Maar de peel redt de Jouters. En dus hebben we een krap aan een oorenspeling. Nog altijd een 1-1 staan op het boerdsteen. De Graafschapssupporters massaal aanwezig. Het uitvak wie echt vol. Zorgen dat er wel kansen binnen voor Hardenploeg. Dit is Silla met de voorzet. En ja, het schotje van Anello. Hier misschien een beter lot verzinnen, maar dan moet je toch weer wat beter zitten. En zo bleef het 1-1. Silla weer in de onval. Paas is verkeerd. De Graafschap kan oernemen. Dan is dit een ietsje te hudde overtreding van Silla. En ik broek het eufemisme ietsje. Philip Bretijn is het slachtoffer. En hij krijgt Silla dus de gele kaart van de scheidsrechter. En ik dat is terecht. Want hier is hij, nou ik zal het zeggen, ja, horen te let, maar stevig te let. En zo bleef het maar 1-1. En bleef het maar 1-1. En begin je te vermoeden dat de ploeg die het scoort de wedstrijd winnen zal. En waar is dat? Dat is absoluut nog net wis. Daar komt de Graafschap er weer uit. Door de as van het veld. En komt er het schot. Ja, een schotje van, van Bretijn. Daar kun je net echt van in de war rijden. Maar het weer
achternaaipensioen misschien wel een signaaltje van de Graafschap. Hier zie ik de ploeg uit Doetinchem, dus de centrale asweer. Wordt hij daar Vierderlijn in het verlengde? Nee, we toch uitverdedigd, toch Cambuur. Kinderkop weer. Hey, wie hebben we daar? Ja, daar is hij in één keer. Philip Britijn. Ik zei het al, het kan een verboden wezen van Britijn. Die het op een wat wonderbaarlijke manier toch dit doelpunt maakt je kindje in Cambuur. Het is wat een aparte wijze van verdediging. De voorzet komt van Schoppema, die weer de invaller van Buutner. En dan komt hij daar opeens voor keeper Jannik van Os. Britijn en hij kopt hem erin. Ja, dan weet je, dit is de beslissing. En zij is het ook, want nog zitten we al diep in blessuretijd. Als Cambuur nog iets beziekje wil via Marco Tolmer, hij maakt achteruit. En dan weet je, alle jaar in het stadion, de krap ontzien toen het meesken. Cambuur zal voor de 4e keer op regen net een wedstrijd winnen. Daar is het nog Hens voor invaller Wiebe Kooistra. Niks zit dan ik bij mij. En de lichaamstaal van Kooistra is duidelijk. Dat is die ek van de supporters van de Graafschap. De Graafschap wint met 2-1 van Cambuur en is bleed. Cambuur minder bleed. Dat moet duidelijk wezen. We gaan 0 schoten in gaan. En we zijn hier achter. Hier kan het zijn doelpunt. Ja, en dat is de boel in de war, omdat die Mahi even bij de keeper staan gaat. En is de boel in de war en van mijn kop van mezelf in. En ja, uit het niks. Hè? En ja, dat is eigenlijk jaarlijks. Jaarlijks, dat is eigenlijk het hele jaar, hè? Het hele jaar. Ja. Dus ja, het is echt onvoorstelbaar. 2 weken Lynch in NEC en dan verliest misschien wel de bekerfinale. En daar doen we zelf zat te kwart mee in. Dat is iets, ja, dat zal ook wel kwaliteit wezen. Ik weet het net. Maar we gaan daar wel mee aan de slag. Dan gaan we naar die tweede goal. Wat gebeurt daar? Want opeens duikt er iemand op en die kopt hem er zo in. Ja, het was een heel vreemd moment. Ik denk Seuntje kwam in de bal. Ik dekte door en ik blokte zijn steekpaas eigenlijk. Toen kwam de bal bij de linksback. En ik denk dat, als ik het goed gezien heb, de middenvelder is die diepteloopactie maakt. Die hem nog op zijn borst aan kan nemen en hem even binnenkopt. Ja. Ja, dat bedoel ik. Hij kon hem nog aannemen ook. Hè? Ja, dat is wel ongelooflijk. Maar ja, dat is dit seizoen. We krijgen dat soort tegengoals. En ja, misschien krijgen we er nog meer, maar dan moeten we maar gaan zorgen dat we er meer scoren. Wat hij dan nog mooi zit, is die penalty die toch eens terecht weer. Want wie Hens vlak voor rechts, dan denk ik, nou bist er weer helemaal. Ja, we winnen ik wel. Hè? En dan de tweede helft, natuurlijk. We spelen best een goed team. Hè? Dat hebben we gewoon eerlijk wezen. Maar we komen ook een keer op 6-0, Rios. Ja, dan maken we een bezetting voor de goal. Dan maken we, ja, dat is een raar woord, maar je moet de geil wezen voor de goal. Hè? En ja, dat shokt dan net. Dan denk ik, ja, kom op. Dus het is heel bescheiden, de hele tijd. En dan hebben we het goed onder controle. Maar dan krijg je het voorkant. Dat was zelf een twasje niet in situatie. En gelijk bij ons op een peel. Dat is echt niet normaal. En dit is de stand. Willem II onder leiding, Rode JC, ADO Den Haag, Dordrecht en de Graafschap. En misschien Grains echt nog wel in de achtervolging. Cambuur is 11e, 39 uit 29. Wat moet het worden? Den Bosch, Topos en Utrecht onderhand met 23 uit 29. En dan zag hier dit Cambuur journaal. De eerstkomende wedstrijd van Cambuur is Oerewieken. In Weidewormer is Jong AZ dan de tegenstander. En dan bij de sneur weer maar je nij Cambuur journaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4-dag vermogensbeheer.